Cambuur spelen juist de uitwedstrijd tegen Go Ahead Eagles in Deventer. Een verslag van Ando Faber. De eerste kans van de wedstrijd is voortdurend voor Cambuur, voor Alvin Daniels. Maar hij mist en maakt daarna ook blessure uit het veld. Hij wordt vervangen door Isa Calon. En ook Go Ahead Eagles liet hem variëren. Dit is de spits. Sam Hendricks kapt hier Mathieu Steenvoorden uit. Leidt de bal weer om en dan is het Joey Suk met de kans op de 1-0. Maar de goede redding van Cambuur-keeper Jesse Bertrams. En dan de minne waarom-speelbal. Xander Houtkoop maar rond en wat gebeurt er? Een sliding. Skiert terug de Jansen. Jouwt een strafschop van Cambuur. Xandro Schenk krijgt de gele kaart en maakt het hier een overtreding op Houtkoop. Het is lastig te zien, maar de bal gaat op een stip. Karim Rossi, de nieuwe spits van Cambuur. Maar onlissen voor de 1-0. Maar hij zit de bal oer. Hey, well, I tried to pick my favorite corner, but you know I put a bit too much power. But I will rectify it for the next penalty. For sure, I will do better than that. Dan Go Ahead Eagles over de rechterkant. Geeft de bal naar Pieter Langendijk. Die helpt in één keer uit. En wat een fantastische reflex van Cambuur-keeper Jesse Bertrams. Dan de hoekskop. Xandro Schenk. En op een nij is het Bertrams die de bal uit de goal helpt. Ja, redelijk wat te doen gehad. Een aantal lekkere ballen gekregen die ik mooi eruit kon houden. Ja. Ploeg goed overeind houden. Dan in de tweede helft is het Isa Calon mij rond de onder rechterkant. En dan hield dit Calon, komt bij Rossi boeten om, die krijgt de bal, ik helpt hij uit. Nee, die houdt de bal voor en daar zit Justin Mathieu. Hij maakt de 0-1 van Cambuur. Mooie waarom-lisbal van Karim Rossi. Dan voor het nadelijks Go Ahead Eagles met de voorzet. Die bal komt bij Langendijk, die rekt hem net goed. Maar daar zit Sam Hendricks, die kopt. En wat doet Bertrams daar? Die liet de bal Sam maar gaan. Denkt dat de bal een jongen gaat. En Sam Hendricks, hij brengt 2 minuten na de goal van Mathieu. We staan alweer in Liekense hichten. Go Ahead Eagles zetten daarna terug. Dit is de Langendijk met Scott. En dat gaat via de vingertoppen van Bertrams op de peel. Krijgt Gin 2-1 voor Go Ahead. En dan 20 minuten vertierd. Kevin van Kippersluis met de vrije trap. Karim Rossi, hij kopt de 2-1 binnen. Zie de eerste goal voor Cambuur en Eltsnien is de strafskop van zelfs alweer vergeten. De goede bal van Kippersluis en Rossi maakt er 2-1 van. En dan 4 minuten vertierd maakt het Cambuur een eind aan de wedstrijd. Dit is Steenvoorden die de bal vrijhoudt. En daar zit Martijn Bato. Hij kopt de bal binnen bij de tweede peel. Cambuur wint met 3-1 voor Go Ahead Eagles. Wel een hele mooie avond. Vooral omdat je met goed voetbal ook wint. Dus mooie goals gemaakt, spitsen gescoord. Onverzettelijk, een paar dipjes gehad, met name even naar de 1-1. Dus ja, het was een topavond.